Hoe viel je als toer Jelte Pieter Dijkstra? Als je de landingman die mooi maken hebben en je denkt van ja, naar die dag daar. Dat tweede omloop dat is mogelijk voor u. En dan krijgen we een toer van Johan van der Molen. Nou zullen we wel de orde koffie kennen. Ja, nou ja, ze hebben natuurlijk eerst de broederstrijd hoor. Dus daar werd direct gepraat met Rob Pers op het PC letterman. En dan had thuis ik helemaal hard en mem. En hard is KNKB hoofdbestuurslid C. Dijkstra. Dus dat is alweer, ja, dan is het helemaal een liedse wereld. En ja, dan heb je kans. En als je normaal de Nightje Tour Johan van der Molen, maar waar hoe vier dan komen. Ja, en daar rent het weer heel anders. En dat is ik PC en dat is gewoon mooi. Dat is natuurlijk de grootste verrassing van Joet. En dat kan het zo wezen, denk ik dan. Want die maakt zo toen qua mij dan wel eens van... God jongens, hier ik van tevoren niet rekening mee dat ik hier de premie winnen zou. Nee. En dan wordt het de premie, want dan ben je er net. Nee. Maar ja, nogmaals, ik denk ze moeten nou net tevreden zijn met 12. Want je krijgt misschien helemaal deze traai jongens. Nou, misschien van Sjoerd is het wat anders. Maar dan krijg je net zo volle konger. En überhaupt het op PC in de finale. Dus nee, je moet er vol verkeer voor de winst. En je hebt gewoon kans. Ik zie dit partuur absoluut. En het is los in deze finale. En dat is de eerste bal van Jelte Pieter Dijkstra op Jacob Wassenaar. En die begint mooi een bobbenslag. En laten we nog wel aardig hier eens een keer streekjes bij zetten. Jacob Wassenaar, hij begint mooi een bobbenslag. We turven Ian. En hij begint ook weer maar waar hij eindigt in de hele finale. Want ja, praktisch een keer snijden. Dus nogmaals weer de wederopstanding van dat partuur. En ja, daar heb ik wel heel veel respect voor. Zijn vast. En het er zelf kreeg begeerd voor de camera. Je hebt je sokken en je squan en je wand. Die lezen ergens in een verdwaald poetsie. En je stapt erin en je leest net weer een keer. Nou, dan kun je wel wat. Jelte Pieter Dijkstra. Houdt er vol op Jacob Wassenaar. Of zal er achterin zieken? Ja, hij ziet het even op Daniel Isiger. Oeh, die wordt lekker rekken. Maar die wordt heel best druk op terug Jelte Pieter zelfs. Want die bal weer hartstikke bij hem. Wilt er heel iets scheertje van hoor. Dan krijgen we nodig voor meeste opslag rechts van Sjoerd. Nog eens een keer die opslagbal van Jelte Pieter Dijkstra. Achterin met Daniel. Dat is Daniel zijn specialiteit wel weer. Het is maar goed dat Jelte Pieter Xavier Trono weer. Want die bal klom als een wild. Ja, en met de bal van Daniel. Hè. Ja. Ging opkomen. Het een heel lang perk achter hem op het moment van slaan wat er lees ligt. Hij staat haast op een rij van achterin. Ja. Ik kan nog niet iemand keers maar Klaus Bergenpaard. Maar ja, ongelooflijk volle capaciteit hierin. Ja, Jacob Wassenaar. Ja, dat is 2. Ja. Ik heb de permel in de hoorn horen. Nou. Skin of jouwer. Dus van het retour van Gert van der Bos. Toch 12 opslagen van Jacob Wassenaar in deze finale van de 161ste PC. En dat is in de bedoeling van Jelte Pieter Dijkstra, Hendrik Jan van der Velde en Sjoerd de Jong. Ik denk dat voor Gert aan het goed is dat zij in perk stingen. Maar zo'n perken helemaal met Jacob op dit moment. Dus het hier voor die jaren beter was, maar Klees telt het net. Dat is jouw nummer wat joh, hè? Ja. Jacob Wassenaar? Nee. Ja. En dan krijgt er een Holland even. Dan hij daar. Nee, waar de bal is. Ja, dat doet het. Ja. Doodobject. Je doet. Ja, hij zelf gelukkig net. Oh nee, dan krijg je hem net op de Holland. Nee. Oké. Ja, dat komt onder. Nou. Maar de keert waar de bal is. Dus dat, ja. Dat heb ik goed de regels hanteerd. Een D-object, hè? Ja, dat heet een science spul. Maar ja. Zo wat de oorzet zien in de Holland, dan moet je rare dingen hebben. Nee, zeker niet.
Daniel Liesiger, hij is de man die de vermeeste opslag verzorgt van Siepentoer. En zonder ze hier winnen, Jood, dan zal die dubbelfunctie hem ook het kenningskip brengen. Ja. De man die van de weekend door de 400 punten range Ja, fantastisch. teruggegaan is. Nou, dat ben er net zo heel veel. Dus dat jouwt lang wat hij kan. Nou, er is er iemand die zit een heel lang warm. Ja. Maar misschien in 3 uur dan met draaien, dus wie weet. Zo kennen. Ja. Balboeten. Fjouwetwa. Piet Jensen Faber is de man die de meeste punten had. Ja. In de 800. Ja, ik dacht om bij de 884. De 88, 884. Ja. Ja, onvoorstelbaar. Gert-Anne van der Bos. Sjoerd de Jong. Ja. Ja, mooi de hoekje. Ja, kreeg zie je. Nou. Jouw de Liek. Ja, ze gewoon net boven, hè? Zak en dik. Deze hoe beslist net boven. Dat is het echte keertje. Al op net hoeveel tijd dat je hebt om dat te beseffen dat je bal verkeerd aan hebt krijgt. Van kan ik deze deel lezen, ja of nee? Ik denk dat je soms blij bent dat je een keertje hebt. Juist. Ja. Kan Gert-Anne van der Bos op een op die Fjouwgeliek staan. Tussen deze bal, ja, wat is hij best op, wat is hij best op. Dat is de specialiteit van Gert-Anne van der Bos. Daarmee maakt hij vaak het verschil. Alleen in de wisselvalligheid wil de Wolles tas slaan zodat de orenpartij weer bij komt. Maar nu staat het voorlopig 6 voor de betoer van Gert-Anne van der Bos. Uitzonderlijk mooi keerswaar, Joet. Net te warm. Net te volle zinnen. Gert-Anne van der Bos. Tussen zijn bal. En dan maakt Daniel Liesiger keren. Nee, dat kent hij net. Nu is het hartstikke hier verzorgen. Ja, we al begonnen. We zijn de tijd uit. Heel mooi op die uit. Heel mooi. We ben niet wie gewoon onze partijen die het letter binnen. Ja. Jelte Pieter Dijkstra. Voor hen is er ooit no Jereveen. Zonder PC. Brengt de bal tussen. Ja. Dat is goed op. Ja, kan passen naar rechterop. Ja, wat is er hier van Daniel weg. En hij verzilvert hem mooi de keerts. Een leak op in de street in het eerst. Nog eens een keer die opslagbal. Als je dan Matt Jacob springen, dan krijgt hij hem echt op mijn vingertopjes. Ja, dat hier Daniel graag hoort, jongen. Ja. Hey, mooi Bos. Zijgelijk. Eerst. Direct zo. Ja, voor het begin al spanning. Dat wil het publiek ook graag. Heel graag. Ja. Wat snakt ik wat nou een hele mooie en mooie en fraaie en spannende partij. Maar PC is vaak oors. Ja, dan hoor je steeds wel heel vaak de spanning had je de protte vergoeden. De kwaliteit weer net al te. Nee. Maar het is die spanning hebben we goed gedaan. Ja, dat was het. Ik zet er een streepje in en we krijgen. En wat is het mooier omdat het man op Zijgelijk. En dan mooi het eerste bordje onder de Telegraaf van de bedoel van Gert-Anne van der Bos. Hey Bos! We hebben draaien bovenslagen. Ja. We hebben kijk wel memoreerd en ik van Juster. Daar komt hij weer. Ja, die is op hechten. Goed net te springen, dus instappen en ja, liep het zo makkelijk. 1-0. Ja, hier kunnen stellen dat Jacob Wassenaar de man is die het wedstrijdritme heeft. Dat hij hier tegen Triemster bijvoorbeeld net toen die Joet onder de partij begon. Nee. Nou, dat vond ik mensen die het letter inschakelen. Jacob Wassenaar zit bij het vertoer van Gert-Anne van der Bos en Daniel Liesiger. Zond de hele finale in het veld omdat tegen Triemster Simblessure Sabot opspelen. Dat zou zijn spuit niet meer hoop. En het is Jacob Wassenaar die de bal tot de hoeken jaagt. Gaat hij boven? Nee, krijgt net een bal. Ja, wel. Bol. Ja, bovenman Wiest. Ja, de bovenman Wiest. Nou ja, ik monteer hem als een bobbeslag, maar dat is het. Die wijst hartstikke wat ziet er. Derde moest Jacob Wassenaar Sinclair onderloeken. En is hij invallen. En dat doet er op een dusdanige wijze dat hij de grootste type is. On Daniel Liesiger en on Gert-Anne van der Bos.
Jelte Pieter Dijkstra. Voorin, Jacob was er Ah, ja. streepje zetten. Op een eindboven, wat weer 5. Ja, en eerst de eerste skin voor jou. We hebben een nieuw geslagen, jongens, slaat er 4 voor. En dan voor jou, Bos, ja, vandaag. Ja, dus de pik staat wat we zijn wel zijkongens, hè. Dus Jelte Pieter die loopt hem volledig voor de kant. En dat had ik de maandje met de start. Ze hebben gewoon een opslag Jelte Pieter. Van hun is het beter west, maar nogmaals, dat is het nummer. Schirfjouwer. Ja, weg voor in. Ja. Nou, Ja, hij is te let, hij is te Nee. let. Nee. dat is kweer. Goeie, Ja, nou. dat kan er gebeuren. Ja, alles. Ik heb een robot, maar daar weet de bal wel voor. Nevens de zitkant hier. Ja. Dat is hetzelfde toch, hè? Ja, het was ook een draai, is ik zo gang. Hier de Albe van Simon boven. Toen waren wij treden met Klaas aan en Douwen. Wie is de eerste hier van het draaien dat wij maar eens die trein keersten. Wij gingen daar met Cor en Martin Fiebel, zei voor jou een hele finale eruit, weet ik nog wel. En in die finale toen kwam zij op met Rutmer Knelis, sloeg er Albe voort. En hoop maar aan. Dat wie Thomas Simon. Ja. Dat wie hun trop braken helemaal in de hoofdklas. Die draaien jongens. En die ben ik nooit weer bij geweest. Zo de weer voorin komen bij Jacob Wassenaar. Ja. Hij houdt om. Ja, en deze wel En boven. achteruit, zo het Jacob Wassenaar. Die zit er breed uit de knie. Die denkt van ik heb het je helemaal nog niet zin. Ja. Wat ontkomt mij jongen. Alles wat ik krijg is van mij. Is van Basje. Het kat in het bakje over de bob beginnen. Ja. Hij zit er niet zien. En het zal dan toch zaak worden dat Jelte Pieter Dijkstra achterin je of hij jou de bal horen. Shoot Short neemt het door. ja, Sjoerd neemt het door. Dat zal ik matten. Want dit Nee. is te makkelijk te hiervoor. Nee, dit kan het. Maar het gebeurt wel. Ja. Ja. Zo is het waar. Ja. Ik weet wel, we krijgen ik zou je gewoon brons maar om voorbij. Dit wordt net lang een kwartier hier hetzelfde. Ja, dat is wel Oh, een dat beetje is wel optimistisch. een beetje optie Johannes. Maar Ja. dat gaat wel heel goed. Ja. Aan de andere kant zeker dat ik het. Nou, weg Ver. Nee, Bob. spul. En dat is, Skinner het eerste van het betoer van Gert Anne van der Bos. Die het sa... Geersjocht dat ze het graag willen. Rap nooit de eindta van deze dag. En dan mooi de winst te pakken. En dan kunnen we stellen dat het stel van betoeren net hopen met, want die beide betoeren middeldag. Niet te vaak gaat erop in. Maar het is no shoot, jongen. Die te verbeste opslag gezien betoeren over zwaar. Tussen die bal. Ken Daniel Lieser, ja, best lekker. Ja. Hele dikke keertjes. Keerts achter de stuit. Ja, en dan mooi Jelte Pieter Dijkstra rechtsomver. En ik denk dat Jelte Pieter Dijkstra toch het risico neemt, maar die bal toch achterin te brengen eerst. Ja, die moet oors. Ja. Ja, maar dat weet er zelf ik. Maar ja, het moet wel lukken. Aan de andere kant, Ik heb je nog een finale herinneren. Ik zeg het hier al er nooit meer bij tonen. Dat Simon Minnespi in de finale stier. En dat hij maar onhoog voorin. Ja, en nee, maar maar dat weer 2012, we kregen hem in. Of 2003, sorry. En nooit hoe de eerste man hinnenkomt. Maar en dat hij bleef opslaan omdat er nevens mij koning worden wil. Ja, misschien wel. Ja, ik weet wel zeker dat de eerste hier wat correct zijn. Dus dat weer 2012. Maar toen dat weer met Simon en Jacob, dat weer 1 op 1 gevecht. En ja, dat won Jacob. Ja. Dat weer duidelijk. Oh, daar gaat er. Ja. Daniel Lieser. Hoe die dan onder zijn bal valt. Ik vind het zo fantastisch. Ja, dat zult ik wie bij Willing. De voorzitter van de oude ster. Die doet even voor hoe dat maar het handje maat. Daniel, ja, atletisch. Ja, en toen ik in 2008 mankeerde, toen zei er al, nou, ik bezit per hier, maar daar zit wel gewoon in dat ik binnen kwart stap. Ja. En nou staat er een veertje en ik zie vanmorgen op Twitter, want hij hier de 162 pc, dus ik krijg even in de pauze. Maar toen kreeg ik een correctie van die en toen weer de 161. Toen zei er onderin in bijs en zei maar volgend jaar ben ik er ook weg. Ja. Dus ja, je komt er net van hem al en hij is een van de beste. En dus ik heb er 4 op voor Jelte Pieter Dijkstra. Zie je er... Nou, de bedoeling is prima, want daar mag je dus even wijzen dan. Je mag die opslag verliezen, maar daarmee komt het wel op skeer en fjouwer en een skeer spul.
En begint het wat rumoerig te worden in het publiek, want het gaat zo wel heel hut. En is er geen kroet woeksens in dit toer in de finale. Nee. Jij dan van de Bos. Ja, meestal winnen al te klappen. meestal winnen de klap. Ja. Een fenomeen wat je bij je tennis Aanmoediging. vaak jaren. Ja. Sjen dat ik stiep jou door Jelder Pieter Dijkstra. Bal achterin. Ja, die is daar. Oh, ho, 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 ho. Daniel Liesiger, dankjewel. Die tikken er even in om. Schitterend mooi die. En dan mooi Skierensuis onder de Telegraaf. Skierspul, Skierensuis. Hoe kan het nog verder gingen? Ja, net. Ik heb er net over informatie. Prachtig. Nee, Nee, Tjorre overal wel. balde Ja. ik dan naar boeten. Ja, ik heb van de boet, maar rug erhouden. Ja. Ja. En er zit iets minder lopen in wat ze normaal winnen. Dus ik krijg even de tijd om te skikken. Ja, als je voor de werk het goed, dus dan keert niks om. Nee. En toch op het moment dat hij slaat, dan loopt hij nog wel 8 meter achter hem. Ik leer dit is wel een mokerslag voor Pieter van Jelte Pieter. En ik denk dat hij steeds tevreden is met hem aan premie. Dan gaat het vierste hut en is het hartstikke uit. Nee, Maar we zien die jongens, een man die net jou tevreden is. nee. Die ken ik als hoe ze ontevreden zijn. En dat gebeurt ik naar deze bal die er over hem heen gaat. Maar saffelgang van Gert-Anne van der Bos. Trai eerst naar de Telegraaf. Door deze zitbal op Sjoerd de Jong. Ja, dan maar eventjes bij me kosting in de vergadering daar in het perk. Wat bij hier onverhoren. Nou, ik zie iets van het. Het rent en het rent. En hier is geen houden en keer meer om. Komt er weer, Gert-Anne van der Bos. Ja. Vliegend op. Ja. Maar hij is van de opslag hoor. Sjoerd de Jong maakt er een keertje van. Gert-Anne van der Bos, de man in. Die Ljouwert wint. Een stuk mooi Daniel, heel op afdeling. Ja, naar Hans Wassenaar, die is de Hinne verhuizen. Dat is natuurlijk een fantastisch bestuur. Ik weet dat er zelf op ziek is naar een oorhoes in een plak, maar Gaat aan? Of... ja, Gert-Anne. Nou, dan riep ik wel een keer. Ja, dat ben ik. Dus nu nog een keer denk ik op dit Ja. tijd. Ja. Daar had hij heel easiger. Er zit net volle is aan bal, hè? Er zit Ja, net... bol. Ja, ja. Ja, dit wil het publiek even jaren, Remichien. Ja, maar de stuiter op de hoek, ik hoor Jacob net bij. Ik Nee. kom maar de linker gewoon. En dan gaat het publiek even achter de underdog staan. Als ze er nou nog hier nog in slaan en dan breekt de hel los. Dan komen ze op een bank. Dan gaan we mooi weg. En dat is de krikje dan wat erin zit. Hè? Want het ligt net moeilijk die bal van Daniel. Maar er zit een knik in. Ja, nou, en het is maar een boog. Hè? Dus Ja. ze komen in één keer uit het niks del. Maar ik heb misschien Nootje. Ja, slaat er helemaal op. Helemaal bedroog. Slaat er helemaal Helemaal op. bedroog. En dat zit ik wat, ja, dat is verriefeld die. Ja. Maar je denkt dat het wel zo'n mooie bal is, maar in één keer is je al bij je. Dus je, ondanks je lopen, minder lopen natuurlijk als Gert-Anne, wie had het haast net. Maar ja, dan is het toch jij erbij als je denkt. En dat heeft maar inschatting te maken. En dat betekent dat het twakkelijk worden is. Nee, keer weg. Jacob in een vlecht. Ja. Ik weet net wat ik zocht. Want dan Ja. voorheen en dan die er 2 stappen naar wachten erop bestaat. Ja, nou, dat nou niet een keer. Nee, dat is niet een keer. Ja, keer ze op middeline. Ja, maar die kan niks meer fout doen, hè, Jacob. Nee. Dat is zelf wel hier. Hij zou zullen het zelf ook veel. Ja, natuurlijk. Ja. Maar veel zit natuurlijk, je komt heel wel in. Maar ik praatte juist met Chris, die weer bij Cambuur Volendam winnen op Skatsenburg. Ik zei dat er mooi of een team zijn, daar we spraken van en terecht. Ja. Nou, toen zei Chris, ik weet net, als je wel vrij hebt, want Chris is zelf net vrij, omdat hij wist van Jacob doet net mooi. Dus ja, dan is het niet per se oors. Ja. En ik moet weer ook aan werk. Ja, je wil je broer wel graag zien. Dus ik ben benieuwd als hij nou is. Ik denk het wel, ze wel geregeld hebben de laatste periode. Ja, nou dat helemaal. dat is wat er aan. Maar dan stap je zijn, dus dat is een bijzonder verhaal. Ja. Jelder Pieter Dijkstra. Dan moet Jacob opbreken.
En dan kan Jan de Pieter Dijkstra net keren. Daar keert de bal, maar dan is de keert correct voorbij. En dan moet je fjouwen toe. Schinnen draaien eerst, fjouwen toe. Ja, wie goed uit. Wie had de Pieters in hoek. Hè? Die rent terug, die is rechts. Ja. Sjoerd is op de linkerkant. Het leeft weer te dwars om daar nog te kunnen retourneren. Sjoerd ook wel. Hoppadee, we strepen weer. Nummer 7 van Jacob Bassenaar. En dan mooi 6-2. Ja, hij viel zoals een vis in het wet Ja, natuurlijk. dat is, Springende waai. springende Dus ja. Alles wat bij hem komt, dat verovert die goud dus. Ja, maar het is kijk wel een hele grote magneet in de wand. Ja, ja. Je kan niks zeggen, het is Sjoerd en Jelte Pieter, jongen. Voor mij is het perk 90 meter. Ja. Hé, nou kan Daniel en ik wel gaan, maar als je dat zomaar boven slaan. Ik zie ook even dat er wel een duistempel op zijn wand zit. Ja, nou, een hele duistempel. Een hele duistempel. Ja, dagzegel van de winkel. Ja. Referee, ja. Want de keertjes moesten alle jaar hun harde wandkeurel in van de mol. En dan kregen ze een zegel op een wand. Dat die van deze dag goed keurt weer. En dan jou worden de dagkoerder. Zo werkt door de wandelcommissie. Nog eens een keer keurt worden. Maar een keer crescendo voor de bedoeling van Gert Anna van der Bos. Want het is nou twaspul om neer te worden. Het publiek beziet het nou maar eens een keer mooi wat klappen. Ik denk net dat dat helpen zal. Nee. Want hier is geen salvo te strikken. Men was er graag, hè? Ja, helemaal in de vanzelfs. finale alles aan de hang. En, Ja, dat binnen. op en uit en zitballen boven slagen, maar daar is steeds nog altijd. Nee, wij boeten. Jelte Pieter get ik weg. Nee, ze zijn het wel kwijt. En Hendrik Jan, die kan ik net opslaan. Die meer meteen. Dus die twee man maar dat ik dan. Maar ja, het leeuwen is er niet meer bij die man. En die zullen nou ook denken van, oké, hoe is het ook zo goed mogelijk. We hebben het maar gewoon. Ik heb een variëteit. Ja, dan is het leed wat minder lang om het samen te zeggen. Ja, ja. Aan de andere kant zou je ben absoluut geen verliezers. En het is nogmaals net uit, maar. Ik bedoel, als je hier steen en dan ga je het verzinnen om hier te staan. Altijd, altijd. Hè? En dat Zo geldt bij voor, dat jet. ja, dat geldt voor beide en helemaal in een structuur. Maar gaat aan ik. Ja. En je als bestuur als je hier bent en je wint nooit onterug. Absoluut niet. Jan de Pieter Dijkstra dan maar weer. Brengt hem achter in met Daria. Oei, die komt wat nu weer onder die bal. Keerts bij de middelline. Ja. Zodat Sjoerd de Jong nou voor het maakt zo mooi. Mooi keer alleen, hè? Hey, Bossie! Boschi klinkt het dan over het veld van Daniel. Dat is de opname in het betoer. Hey Boschi. Daniel Iseren, die is er mooi. Ja, die is er mooi. Skirf Fjouwer. Door de bopperslag van Daniel Iseren. Dan heb ik die van Daniel net bij hoofd. Ja, draaien. Dus je zit het zien. Ja, Ja. dat met 20 punten. Ja, dat is het waren heel eerst. Ja, ja. Ja, dus ze zijn nog zo slagen en Ja. dan kan het uitwezen. Dus dat kwartier winnen het eerste gek. Nee. Sjoerd de Jong. Achterom. Daniel Iseren. Fantastisch hoe hij daaronder in de bal kroegt. En die bal op pop wordt heel regent. Dan hebben we nog een keertje bij de middelline. En een keer een Soisel weer onder de Telegraaf. Ja, dat gaat heel goed. Ja, dat is het wel. Fjouwen koorden. Nou, dan is het 4-0. En nog eens een keer die Ja, bal dat- zien van Daniel. Hè, want hij maakt Ja. zo wat met de groen. Hoor, Ja. hè. Fantastisch, fantastisch. Ja, daar geniet ervan. En ik weet net de records in de finales in de boeken qua wedstrijdduur en hoe lang het worden heeft. Maar wat is dat er ook in? Dan, Ben 24 minuten. dan gaat het wel record in de boeken. Dat wil ik wel eens uit. Ja. Misschien wel in die 161 keer, maar toch maar.
Gaat naar Van der Bos op de Schiene Zeus. Ja, zit erin, ja. Ja. Oh, maar best nu bij het op voor je. Het is 4-0. Hij kwam wel lekker in het napje. Ja, 5-0. 6 uur. Nog één eerste keer. Schiene 4 westen dus. Op een eikje aan Van der Bos. De bal is binnen. Nou, dat is Sjoerd. Nee, boven. Ja, dat is prachtig. Prachtig. Ziet er waar. En dat won het publiek, ben ik weten. Ja. Ziet er waar de bovenslag in deze partij. Nog 23, dan hebben ze won. Ja. Sprak hij op die beetje. Ja, hij pakt deze bal. Ja. Wel heel mooi zat de Jen in die Ja, verhelling. de modder weg. Nee, Ja, maar Leute wel mooi naar hoeken. Het Ja. is een keertje. gelijk met kweer. Komt dat niet meer rond. En daar is een duit toch altijd weer oor, zou je denken. Hè? Ja, de verrassing van Johan, de dramatiek en de blessure van Teken. Ja. En natuurlijk de emotie bij mensen die stappen. Ik ben René Anema, die we nog jaren. Ja. En met name het verhaal met Matt. Dus 4 strijd voorzitter, eerst tot uur op naar de finale. Tuurlijk. Perfecte list. Ja. En dan toch nog houden, dat is. Ja. Ja. De tragedie van de sport. Daniel Isger. En is zijn bal toch wel goed op je. Oh. Ja, let hem even op. Ja. Dat is voor het publiek. Dat is even leuk voor het publiek. Ja. Ja. Dana, die had daar ook een gevoel voor. Nee, dat zal de bedoeling net geweest zijn. Ja, die weer even een pannenkoek. Slip of the tongue. Pannen. Liets verzin. Nou, knappe keert. Ja, op de stuit. Beide op een stuit, zeg maar. Ja. Ja, Chris, dit Rick zit achter de parkje. Ja. Jordi op die eerste keer. Verwarring. Ja, was er daar. Ja, we zijn Hij kan. Nee. Nee. Hij is voorbij. Ja. Ja, hij is voorbij. Net boven, wel voorbij. Kwakkelijk. Hey, dat is mooi. Allee. Deze. Jan Pieter Dijkstra op die tweede keer is dit. De rechter van de stuit luidt. Skinner 4 weest, twaggelijk. Brengt de bal achter iemand aan en Isger, dank u wel. Nee. Nee, hij gaat 2. Ja, op een achter binnen. Ja. Een mooi fjouwer 2 van het bedoel van Jan Pieter Dijkstra. En toch zoekt nog die parkeert ze, hè? Met dat vlag. Ja, ja. Meertje in de kweer. Ja, Ja, zit ik wel, jongen. Maar je had het nog maar kennen, hè. je moet het maar kennen, maar. Ja. De schrik van Daniel Isger die de hand op hollen door van oei, wat trek ik hem over leef. Ja. Ja, maar net alles is raak natuurlijk. Nee. Zo werkt het net. En een mooie Jan Pieter Dijkstra beneden. Misschien kan ze nog de redden voor de betoer terug een bordje te pakken. Jager Bassenaar? Nee. Nou, ik kan nog. Nee. Ja, wel. Mist hem. Ja. Nou ja, dan ben je al 12 boppenslagen bij, wat nooit geen boppenslagen bij is mooi. Maar Nee, maar formeel. Nou ja, toen maar dan moet je tellen. 8. Maar ja, het gaat net alleen om. nee. Nee, Fjouwer gelijk. maar ze tellen wel. Ja, oh. Als je in de partij zit en je de keer een league opmaakt, dan hij is aan bal, dan gaat er niks mis. Maar dan gaat alles gewoon mis. Hey, Bossie. Ja, en dat verdient dus ik net. Maar het ben wel bij de feit. Als dat nou liggen, dan hebben ze een jong feest in Ljouwert. Ja. Die had de Pieter Dijkstra voor. Jager Bassenaar. En die bal is weer boppen. Ja, ja. Nummer 9 van Jager Bassenaar. Daarmee is dit het Zeusmjouwer.
En dit het parcours van Jelte Pieter Dijkstra, Hendrik Jan van der Velde en Sjoerd de Jong gewoon op de deur. Chris nemen in beeld. En wel uitzien. Ja, dat is dit Chris was. Ja, die vindt het dan wel mooi dat Jacob hier de prijs winnen zal. Nog eens die opslagbal van Jelte Pieter Dijkstra. En Jacob was naar de bal door de pad. Ja, bijzonder. 10 minuten nog zo. Ja. Goed 20 minuten. Peter van wie naar jou wat zien, doe je wel jong. Ja. Achterin. Achterin, ja, daar is je goed op, hè. Daar is je heel goed op. En nog een keer direct ermee spelen. Ja, sorry. Ja. En ik hier maar een keer gehoopt met de Ja. Voor het tweede keer Zuidelijk. want ja, dan maakt er weer, hè. Het eerste Zuidelijk en mogelijk de laatste keer Zuidelijk. Ja. Ik apart voor Jacob en zijn familie. Nou, dan hele worden daar in voorstellingen en dan even zo goed straks met de hagers voor de tent. Ja. Toen zit ik gewoon hier op het werk, maar Jelte Pieter Dijkstra. Maar even wachten dat Daniel Iseger in het perk steekt. Want die zet het eventjes te lengen. Dat is pure tactiek. Krijgt dan een rolle wand, dat doet het vast. Steekt nou in het perk. En dan kan Jelte Pieter Dijkstra komen mooi die bal op de Zuidelijk. En die skierre vier wezen voor het doel van Gert-Anne van der Bos. Want brengt die bal achter in bij Daniel Iseger. Dag. Goeie. Nee, boven. Het is uit. De 161ste PC is een prooiwurm van Gert-Anne van der Bos. Jacob Wassenaar, Teke Griemstra en Daniel Iseger. Fjouwerman in de betoer. Je zult het net vaak mooi zien. Joert bakt het op deze PC. De premie is voor het betoer van Jelte Pieter Dijkstra. Hendrik Jan van der Velde en Sjoerd de Jong. Op de stand van 4 meneer en Zuidelijk de boppenslag van Daniel Iseger. En nou zullen we wachten dat de camera bij een van de winnaars is van het interview. Dat is Arjen de Boer. Hoe gaat het, Marty? Ongelooflijk. Is dat dit van de volgende dag? Nee, natuurlijk niet. Nee, dat kun je net vanuit. God, dat ben ik net. Hast enig idee? Kist ook überhaupt omschreeuwen was op dit moment tegen Fielst? Nee, joh. Lekker zitten, joh. Ja, joh. Ja, onvoorstelbaar. Dan zit je de hele middag op de tribune en dan mooi erin. Ja, godverdikke. En Gerrit Zager is wel fantastisch. Onvoorstelbaar. Dat is van de finale van het Stomkom Heren. Hoe is dat nou dan? Ja, dat... Want hoe dankbaar is Daniel daar eigenlijk? Nee, dat was het witte verschil. Jezus Christus, wat een topper. Jacob. Hé, Popje. Ja. Fantastisch toch, op het moment dat Teken eraan moest. Ja, dan start even start de PC start even in. Het is, je bent er zo hard mee bezig met die jongen om hem fit te krijgen en je was het weten wat Teken eruit verdiend heeft. En dan pakt het zo uit de shotste de 200, shotste de berg was geen. Jezus jongen, dit is kloten. Echt. Hoe mat dat nou? Nou ja, we wisten dat Jacob achterom was hier. Dit scenario. Ja, maar en nou hoe Jacob het oppakt. Ik heb volgens mij hij was goed telt op 8 poppen. Ja, dat onvoorstelbaar. Just zie je me op, maar dat is, wat hij ermee doet, hij doet het perfect. Wereldprijs die finale, het heeft even in de neus. Ja, maar we hebben het zien in Straai en ik. Al wat er gebeurt, we moeten scherp. Wat we doen, we moeten goed keertsen en we moeten voorkomen. En dan hebben we zien dat we zo gauw mogelijk op de hand krijgen. Want we weten dat het publiek net voor ons is dan. Je merkt de stad vol dat volgens mij, hè? Ja, absoluut. Nou, zo. Maar Jacob erbij wordt het wel een overhaal. Omdat Teken dan uitvalt, dan heb je toch een beetje wat voor je petoerken. En zo, dat gun je dan ook wel weer wat. Nou goed, er staat in eerste klas petoertje in en dat is in het verleden ook altijd zo best. Dan is het toch een onderdag. Bij 2 uur is hij er weer. Ja, inderdaad, ja, bliksem. En zie je niet Lien, hè? Ja, dat snap ik. Ja. Dat ben je eerste. Dat ben mijn eerste. En dit is niet mijn laatste. Dat wil ik is ze. Want de binmeester niet hard op die leeftijd op. Deze vriendin. Ja. Mooi, hè? Mooi lief. Ja, prachtig, hè? Niet ervan. Sjoerd de Jong, ja, dan krijg je alweer een lokweensken. Felicitaties. Maar dat is net echt blied. Daar kan ik me iets bij voorstellen. Nou ja, je wordt in de finale afgeveerd. Die man die bent vliegend en daar kunnen wij niks in beginnen. Dat kan iedereen wel zien.
2 keer zo ligt hij nog een beetje kans op meest. Nou, dan pak je beide keer net. Nou ja, dan kan je het goed gaan. Dan is 4 of niks en zo is het. Maar dan is het zoer om zo te verliezen. Uitkeerst nemen ze dat. Wie dat ik zei? Nou ja, als je heel stunten in de hele finale zit. In het parcours van Olijnsma. Ja, en toen keerst wij vliegen, foutloos en alles lukte. En Hoe zit je dan in de klaarkamer? Want dan weet je dus van, we maken Azentje van de Bossen die had vanzelfs geen teken meer, want die is er al uit. Ze hebben Jacob Wassenaar, je zocht me nog even aan. Je gaat nog even naar de masseur, kun je me vaststellen? Nou, ik sowieso, want ik heb een snor en een liesblessure opgeroen. Dus ik zit helemaal in de tape bij mijn been. Dus ik moest nog ook omlopen op naar intape worden. Maar nou ja, wij wisten dat Jacob die is hier in de hele finale en Jochem al boven slaan. Dus wij wisten dat kende wel. En toch hebben we het te volle opzocht, want hij sloeg alles voort. Dat is ongelooflijk. Dat de Sa in 1 keer erin valt en Sa de eerste keer. Dat vind ik wel knap natuurlijk. Maar... Wanneer heb je dan in de gaten van dit wordt hem net? Bij Trijski in de eerste? Nou, eigenlijk nooit. Want ik heb wel eens vaker 4-0 achter, net in deze man natuurlijk. Maar wel, ja, je weet, je kunt dan omslaan. Maar dan moet alles slagje. Dan moet je keertsen slaan, keertsen pakken en Sa keertsen. En het tempo eruit halen. Maar ja, dat is net slagen. Dus dan verlies je. Ja. Ja, dan wil je twadden. Dit is mij die allereerste prijs hè, op een PC. Nee, het is mijn 4e PC en ik heb vorig jaar de hele finale gehellen. Dus mooi Jelte Pieter, Maasverdeel en Herman Sprek wie dat. Ja, nou dus de finale, voor de eerste keer in de finale. Ja, ik kan me zo vaststellen, nou nog even heel soer. Maar dat is mooi wekkewust. Dan toch wel, dan kiest ik wel het mooie ervan in. Ja, zeker. Het is een hele mooie ervaring. Een hele sfeer natuurlijk. Hè. De finale is toch, dan weet je krijgt publiek. Dus je viel wel aan een bal boven slaan. Nog een beetje extra kick. Ja, dat is natuurlijk wel mooi. Maar op dit moment dan behaal ik nog het meeste dat je net won. Want als je er terugzetten hier van de hele finale, dan hier je wel beter, een betere uitslag. Vind je maar één bordje erom gewoon? Nou ja, misschien ik wel draaien of jou, wat weet dat. Dan is het gevoel, wie het gevoel het oors. Skin de 4 voor eerst draw, ik bedoel dat is wel heel erg hut. Ja, inderdaad. Nou ja, maar wat weet ik, die man die is keert zo vliegend. En wij hier dat net, wat in de hele finale, ja, dan gaat het dubbel op en dan is het maar 4 niks. Terug de winnaars? Ja, jullie gewoon de beste. En ik denk dat zo'n teken krijgt ik maar. Had Jacob net invallen weer of we dan wonen hier. Ja, want Jacob die stond te slaan als een gek en teken die kon niks met kouden. Dus ja, die winnen gewoon terecht. En dat vind ik knap van Jacob dat hij zo invalt. Dat alle lof voor hem natuurlijk. Ja. Dankjewel. Ja. En Lokweeske. Ja, dankjewel. Dat kan je Dankjewel. Hey, klasse was. Dankjewel. Hey,